Let me explain something. One of the main differences between guys and girls. Ik ga iets uitleggen over een groot verschil. Een van de grootste verschillen tussen jongens en meisjes. Guys are driven by sexual desire. Jongens worden gedreven door seksueel verlangen. We all know that, right? Dat weten we toch? That's a question. Nu moet je antwoorden. Say yes. Yes, we understand that. Dat begrijpen we. That was pathetic. Dat is een beetje zielig, die reactie. We understand that guys are that way, right? Yes, we do. Amen. Girls are typically driven in a different way. Bij meisjes werkt dat anders. It's more of a romantic fantasy. Het zal meer werken in romantiek en fantasie, romantische fantasie. Prince Charming is going to come into my life. De witte prins komt in mijn leven. And he's going to sweep me off his feet. Off my feet. En hij gaat mij helemaal inpakken. And he's going to love and adore me forever and ever. Hij zal me lief hebben en altijd koesteren voor altijd. And we're going to have a happy marriage. En we gaan gelukkig getrouwd. We raken gelukkig getrouwd. And all he's ever going to think about is how to please me. En alles waar hij ooit aan zal denken, is hoe hij mij tevreden kan stellen. What Wat? a pile of manure. Wat een berg poep. I want to see how you say that. Dat zei hij. Wat een berg mest. Yeah. Oftewel, wat een bullshit. Ja. It does not happen that way, girls. Zo gaat het niet, meiden. You will not have Prince Charming coming into your life. En Prins Charming, die komt niet in jouw leven. They would understand Galopperen. Prince Charming? Ja. Yeah. It's not going to be like that. Ja. Zo zal het niet gaan. So don't get caught up in that thinking. Dus zorg dat je daar niet in verstrikt raakt in die gedachten. If you will put your heart towards God, Als jij je hart op God richt, at the right time, op het juiste moment, He will probably bring a young man into your life. zal hij mogelijk een jonge man op jouw levenspad brengen. And if He doesn't bring a young man into your life, Als die jonge man niet brengt, He will make you so fulfilled that you won't care. dan zal hij je zo vervullen dat het jou niet uitmaakt. But He will bring the right one into your life. Maar hij zal de ware in jouw leven brengen, zorgen dat jij hem die op zijn tijd ontmoet. But if you're determined that you want to find Mr. Prince Charming, Maar als jij je vast voorneemt dat jij Mr. Perfect wil ontmoeten op jouw tijd. and you see that cute boy at school, En die leuke jongen op school, die zie jij lopen. and you always make sure that you go by him and you get around him, En je zorgt ervoor dat je een beetje in zijn omgeving bent, hem tegenkomt. and you're always hoping that he notices you. En een beetje de hoop koestert dat hij jou in het oog krijgt. Yeah, I see the smiles on your Ik zie face. smiles hier. Pastor Steve understands how you think. Ik begrijp hoe jullie je voelen. You're flirting with danger. Je bent aan het flirten met gevaar. Because the worst thing that could happen to you Want het ergste wat jou kan gebeuren, is for that cute guy to take a liking to you. is voor die leuke jongen om jou ook weer daadwerkelijk leuk te gaan vinden. Because you will become so excited inside Want jij zal van binnen zo opgewonden raken. that all the convictions that you have made in the past, Dat alle overtuigingen die jij in het verleden hebt voorgenomen en de plannen die je hebt gemaakt over de liefde, will seem very tiny. die zullen ineens schrompelen. And that young boy's attention En de aandacht van die jongen, will seem enormous. die zal groot zijn voor je. Geweldig. It will seem like everything. Hij zal alles voor je zijn. You'll be so excited. Jij zou echt zo... je zou het zo gaaf vinden. And that's all you'll think about day after day. Dat is alles waar jij dag in dag uit mee bezig zal zijn. And you'll be fantasizing about
all the wonderful things that will happen. En je zult erover fantaseren, al die geweldige dingen die jullie samen zullen doen. And in the meantime, your inner life En ondertussen, jouw innerlijke leven is becoming increasingly more corrupted. raakt jouw innerlijke leven meer en meer gecorrumpeerd. Gaat achteruit. If you will just go after God, Ga gewoon achter God aan. the Lord knows how to pick the right boy for you. Zou de Heer niet weten wie de juiste voor jou is? I am so thankful that God chose my wife. Ik ben zo blij dat God chose my wife. Chose my Dat wife. God mijn vrouw heeft gekozen voor mij. Because if I would have chose who I was going to be married to, Want als ik had moeten kiezen met wie ik zou willen trouwen, I'm absolutely positive I would have picked the worst wife in the world. ik had absoluut de slechtste vrouw ter wereld gekozen. But I have a wife who loves God. Maar ik heb een vrouw die God dient. And we are one spirit. En we zijn één in geest. And we're going in the same direction. En we gaan in dezelfde richting. And there's no strife in our marriage. En er is geen ruzie in ons leven. We talked to a young girl yesterday, I think it was, Gisteren spraken we volgens mij met een jonge meid. who was determined to go her own way. En ze was ervan overtuigd om haar eigen weg te gaan. And she a cute boy started paying attention to her. En een leuke jongen begon haar aandacht te geven. Because she was running from God, En omdat zij van God wegrende, she opened her heart to this guy. opende ze haar hart voor hem. And he has destroyed her life. En hij heeft haar leven kapot gemaakt. And now she's picking up the pieces of her life. En nu is ze bezig met het rapen van de scherven. And it is terrible. The position that she is in today is terrible. En de positie waar ze nu in is verschrikkelijk. Her whole life has been ruined. Haar leven is geruïneerd. This man doesn't want anything to do with God. Deze jongen wil helemaal niets met God te maken hebben. He has ruined everything in her life. Alles in haar leven kapot gemaakt. But she got what she wanted. Maar zij kreeg wat ze wou. And most importantly, En het allerbelangrijkst, he was cute. dat hij leuk was. But if you will go in the direction of God, Maar als jij in Gods richting gaat, the Lord will hand choose the perfect man for you. de Heer zal handmatig de juiste man voor jou selecteren. Leave it in his hands. Laat het in zijn handen. And he will do it for you. Hij zal het voor je doen. And then you won't have to worry about making a mistake. Dan hoef je er niet meer over in te zitten dat je een fout maakt. Because he'll be perfect for you. Want hij zal perfect zijn voor jou.